Precies, voor het eerst. Please, drie kaarten hierin. Nou, ik denk het niet. Dan krijg je een heel pakje vol. Daar krijg ik alle kaarten voor. 10 kaarten zitten erin, 10 veldkaarten. Zou dat gewoon iets gebeuren? Hey kijkers, mijn gastheers. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe Pokémon Pack opening. Het heeft een week geduurd. We doen om de week doen we nu een Pokémon Pack opening. En we willen elke keer wat nieuws doen. En toen dacht ik van, ja, er zijn weer grote Mega EX boxen uitgekomen. En voor de mensen die het echt weten, er zijn 2 Mega Salamence. Oh, moet ik zeggen? Mega Carchomp. Goed zo. Wij gaan vandaag allebei onze eigen doos openen. Ik heb voor Salamence gekozen, omdat Eva voor Garchomp heeft gekozen. Ja, maar sowieso kies ik zelf voor Salamence, want ik vind Salamence veel cooler. Echt? Ja, maar je keek me echt uit van je hand. Ja, ik dacht dat jij Salamence cooler zou vinden. Hoe heb je hem geopend? Nou, zo. Oké, Eva heeft hem dus eerder open dan dat ik het heb. Oh joh, wat maakt het uit. Oh, er zit er gewoon een sleeve. Ik wou zeggen sleeve, maar dat bedoel ik ook niet. Nee, er zit een neusmat. Een matje in, een speelmat, een grote slangendraak. Kijk, ja, ja. Er zitten 8 pakketjes in. En ook hele oude. Dus we hebben 8 pakketjes die we straks mogen openen. Er zit een matje in. Zullen we mijn gebruiken? Ja, yeah, sure. Oké, kom. Gaan we mijn gebruiken. Hier, cards. Waarom is dit plastic zo vervelend? Kijk, er zit echt een mega vette mat in. Kijk, ik vind mijn vette. Welke vind jij vetter? Laat achter in de reacties. En dan heb je nog 2 vette EX kaarten. Een Mega Salamence EX en een Salamence EX. En natuurlijk een Mega Kaart, gewoon een grote kaart. En een pin, anders kan je natuurlijk niet spelen. Hoppa, mijn matje ligt klaar zo goed als. Ik heb echt super veel speelmatjes. Alleen je ziet gewoon een gekke pijl hier. Ja, is heel raar. Hoeveel kaarten, goede kaarten ga jij hebben? Ik gok er 3. Ik ga voor 2. Ik ga gewoon beginnen. Komt ie. Dit is 10 wat je krijgt. 2, hè? 2. Ik denk 2. Professor Sycamore. Een Gyarados Spirit Link. Een Scizor Spirit Link. Een Corsola. Een Drowsy. Een Petilili. Of Petlil. Een Cricketot. Een Pancham. Een Cyglove. En een Meowstic. Oké, ik had sowieso hier goed gegokt. Even inkomen hè, met praten. Ja, maar ik had goed gegokt. Tuurlijk begin ik straks met een Gardevoir. Gardevoir. Ik heb een nieuwe lievelingspokémon Sinnoh. Nou, Mimikyu. Nee. Als je het kan raden, dan duimpje omhoog. Want hij lijkt heel veel op Gardevoir. Hij heeft zij. Azumarill. Nee, dat is hem niet hoor. Nee. Een Captivating Pokepuff. Een Lampent. Een Chimchar. Een Bergmid. Een Clownshire. Een Seedot. Een Nosepass. Een Pyro Breakard. Die maakt niet uit. Want we hebben de eerste goede kaart binnen. Ja, ja, ja. Alle kaarten maakt uit. Nee, ik heb in ieder geval een goede Breakard al. Alle kaarten maakt uit. Tuurlijk, maar ik heb een goede Breakard. Dus ik heb al 1 punt. 1 punt. Nee, je hebt pas een punt als jij 2 hebt. Een Devot. Een Greedy Dice. Een Dwiloose. Een Litleo. Een Dino. Een Hoppip. Een Litwick. Een Meowth. Een Seedot en een Avaluck, helaas. Zo, deze pakjes gaan veel soepeler. Daar gaan we. Curlia, een Buddy Buddy Rescue, een Starmie, een Magnemite, een Fennekin, een Pancham, een Meowth, een Sandshrew, een Mamoswine. Oh. En een blauwe Mewtwo EX. We zijn de hele tijd op zoek naar die rode geweest. En we krijgen nu gewoon de blauwe. Oké, nice. Ik heb er al 2. Misschien krijg ik er wel 3 en krijg jij de 2. Zal het zo zijn? Ja, maar dan heb je niet goed, hè. Je moet echt hetgeen raden. Ja, het is natuurlijk mooi als je meer EX krijgt. Ja, bla bla bla. Kom er maar op. Ik ga je rekken. Nieuwe pakjes trouwens. Evolutions. Ja, die zitten er ook tussen. Ja. Een Charizard Spirit Link. Een Poliwhirl. Een Maintenance. Een Doduo. Een Ponyta, een Tangela, een Weedle, een Sandshrew, een Charmeleon en een Raticate. Ik heb hier nog meteen een nieuwe Evolution. Die ga ik er ook meteen bij doen. Ik ben heel benieuwd wat eruit komt. Oh, wat zijn deze pakjes in één keer moeilijk. Daar gaan we. Een Revive, een Misty's Determination. Nice. Een Koffing, een Voltorb, een Vuurenergiekaart, een Vulpix, een Tangela, een Machop, een Growlithe. En een Beedrill. Ik heb echt slechte kaart uit deze, helaas. X en Y, de allereerste. Dus hier zit hier iets goeds in. Een Inkay, een Frogadier, een Professor's Letter, een Staryu, een Pinsir, een Chespin, een Inkay, een Phantom, een Chestnut. Zo, die is wel vet. Ja, die is cool. En een Grumpig. Oh. Eindigen met een Grumpig. Oh, je hebt nog 1 kans. Maar ik heb wel 2. Ik heb mijn challenge heb ik goed gefokt. Oké. Okay. Een Freshwater set. Een Combusken.
een lombre, een phoebus, een mudkip, een seal, een shroomish, een zigzagoon, een weakness policy. Oeh, een kingdra. Full art, normal card, maar hij is geen zeldzame. Nee. Helaas. Dat in. Oké, de twee, hè? Ja, en nu jij nog. Nu ik. Nou, laat maar zien met je dikke scissor blade. Oké, terug van cool. 8, hè? Oh, dat is lang geleden. Even gewoon furious. Oké, we hebben hier een energy card, zoals de kaart een beetje raar vasthoudt. Een electric trick. Een teammates, electric, een phoebus, een skitty, een trico. Woe, dat gaat wel lekker. Een bunnelby en een energy retrieval en... Oh. En een tank road. Dat gaat niet lekker. Was dat nou jouw beste pakje die je zei? Van, Nee, dat heb ik niet gezegd wat de beste is. Ja, maar waar is dat met je... Ik hoop het niet. Oh nee, Gardevoir heb je op het laatst. Oh, dat is heel met toeval. Ik had het niet eens gezien. Dat bedoelde ik, of je je Gardevoir pakket had. Hè? Ja. Oeh, we hebben hier een Clefable. Een energy card. Een Vigoroth. Een Drowsy. Oh, die kaart zijn zo een cool. Een Noibat. Een Slakoth. Een Poliwag. Kijk hoe cool die kaarten zijn. Een Lickitung. Een Howlucha. Een Breloom. Nou, dat gaat niet zo lekker. Je hebt Breakpoint erin. Ja, ik had 3 kaarten gezegd, hè? Ja, gaat niet goed, hè? Nee. Geen goed begin. Zo. Ja, hey, ik had gezegd, die, hè? Die zijn 10 jaar lang nog... Dichtgezield geweest. Denk je dat hier iets in zit? Ik hoop het. Oké. Oh, je hoopt het? Ja, anders is zonde natuurlijk. Ja. Oké, een Blastoise Spirit Link. Een Pidgeot, Spirit Link, een Kakuna, een Diglett, een Poliwag, een Sandshrew, een Voltorb, een Magnemite, een Blastoise Spirit Link en een Farfetch'd. Ja, die is wel zeldzaam. Oh, je bent gewoon met de prij geslagen. Zie je, die pakjes openen gewoon veel moeilijker. Oké, we beginnen met een Special Charge, een Shieldon, een Fletchinder. Een Mantine, een Joltik, een Bergmite, een Fungus, een Mankey, een Greedy Dice en een Primeape. Oh. Ding, ik krijg echt... Dave heeft nog 4 pakketjes over. Oh. Houd in dat mijn eentje niks mag zijn en 3 ervan moet wat zijn. Ja, nou, we beginnen met een breakthrough. Meestal zit er altijd wel. Zullen we zien of jij de rode Mewtwo? Nee. Oh, dat zal wat zijn. Dat zal wat zijn, ja. Dat zal echt huilen zijn. Ja. Eigenlijk. Oké. Nou, we hebben een Go-Goat. We hebben een Kulava. Een Wobbuffet. Een Rufflet. Oh, een Snover. Een Swablu. Een Woobat. Een Gastly. Een Assault Vest. En een Muletta. Oh, wat zou het zijn? Een Malouette. Malouette. Maar zou het zijn als jij hem gewoon had gehad? Je hebt nog 3 pakketjes. Dat houdt in 3 keer iets goed. Evolution is alweer. Oh, daar komt hij weer. Oh. Ik heb echt het gevoel alsof die in die met oudere kaarten dat de kans super klein is dat je daar iets uit krijgt. Jeetje. Heb je dat niet? Nee, kijk hoe vaak goede dingen we al hebben gehad. We hebben zo vaak goede dingen gehad. Oké, mijn Maintenance. Een Poliwhirl. Een Charizard Spirit Link. Een Staryu. Een Drowsy. Een Electabuzz. Een Weedle. Een Magikarp. Een Seal. En een Arcanine. Nee, it's not my lucky day today. Okay. Misschien krijg je hier wel een hele goede. Zit er daar 2 in? Nee, ja, dat kan, hè. Dan kan je een zou echt grappig zijn. En een mooie. Oké. Dus ja, mogelijkheid is er. We shall see. Oké, een Stantler. Een Cricketune. Een Cloyster. Een Seedot. Een Gibble. Een Staryu. Waarom kijk je zo aan? Scorupi. Een Petilie. Een Lapras. En een Zapstriker. Ik heb gewonnen. Kom, precies. Voor het eerst. Please, 3 kaarten hierin. Nou, denk ik niet. Dan krijg je een heel pakje. Daar krijg ik alle kaarten voor. 10 kaarten zitten erin. 10 zeldzame. Zou dat ooit gebeuren? Maar even heeft mogen kiezen welke doos ze wou. Ja, dat is waar. Voor een kaartje om gewoon leuke. Ja, oké. Geloof ik. Een Steelix Spirit Link. Een Nuzleaf. Een Bravery, een Litwick, een Meowth, een Ponyta, een Rufflet, een Larvesta, een Drifloon en een Amoongus. Je hebt gewoon helemaal niks ik gehad. Ik heb gewoon helemaal niks. Arme jij. En nu heb ik gewonnen. En nu heb jij gewonnen. Ik krijg gewoon
helemaal niks. Yes. Mensen, allemaal hartstikke bedankt voor het kijken. Voor de mensen die zeiden dat ze voor Eva waren. Dit keer hebben wij gewonnen. Goed gedaan jongens, die op mij stemden. Al die andere keren niet. Maar daarom. Okay. Hopelijk druk je op het duimpje omhoog. Zie ik jou graag de volgende keer weer bij een nieuwe Pokémon Pack opening. Laat even in de reacties achter wat we eventueel de volgende keer moeten gaan openen. Tot de volgende keer natuurlijk. En ciao!